ben Christophe van der Rijt. Ik ben nu al 12 jaar bezig als zelfstandige dakwerker. En ik heb gestudeerd gehad als schrijnwerker. Dan heb ik 3 jaar voor een dakwerker gewerkt gehad en dan ben ik eigenlijk begonnen als zelfstandige dakwerker. Nu hebben wij 4 jaar geleden ook dak- en renovatiewerk opgericht. Dus nu, en dan vorig jaar eigenlijk totaalprojecten. Dus nu, dat eigenlijk in principe doen we eigenlijk nu 3 zaken. Dus dakwerken, renovatiewerken en tot volledige totaalprojecten. Het runnen van een zaak vind ik belangrijk eigenlijk en dan ook het sociaal contact naar de mensen toe. En als we dan een project hebben afgewerkt, daar eigenlijk de eer van te hebben eigenlijk. Dat zijn de 3 belangrijkste dingen die ik als ondernemer vind. Dak- en renovatiewerken van der Rijt voor een totaalproject op maat gemaakt.